belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. De vreemdelingenbarakken bij de gevangenis Centro de Detención en Corrección Curaçao, SDKK, zijn definitief gesloten. De 8 Venezolaanse migranten die daarin zaten zijn nu overgeplaatst naar blok 1 van de gevangenis. Zoals bekend was er in de afgelopen jaren internationaal kritiek op de wijze waarop ongedocumenteerden op Curaçao worden behandeld. Momenteel wordt er gewerkt aan nieuwe barakken die ook op het terrein van de SDKK komen. Volgens Human Rights Defense Curaçao is de overplaatsing van de Venezolaanse migranten naar blok 1 van de gevangenis geen goed idee. Daar zitten criminelen en volgens de organisatie is dit een schending van de mensenrechten. De toelatingsorganisatie Curaçao heeft te maken met een groot personeelstekort. Er is zelfs sprake van een chronisch personeelstekort. Dat heeft het ministerie van Justitie laten weten. Als gevolg daarvan lopen sommige processen al enige tijd vertraging op. De toelatingsorganisatie heeft aan iedereen gevraagd om rekening te houden met het feit dat er vertraging kan oplopen bij het indienen van aanvragen. Het ministerie van Justitie heeft gereageerd op een persbericht van Vluchtelingenwerk Nederland. Het ministerie heeft met verbazing kennis genomen van dat bericht. In het persbericht stelt Vluchtelingenwerk Nederland dat zij zich grote zorgen maken dat de lokale niet-gouvernementele organisatie Human Rights Defense Curaçao al wekenlang geen toegang krijgt om juridische bijstand te verlenen aan ongedocumenteerden. Dat is niet waar, stelt het ministerie. Er zijn regels en als Human Rights Defense Curaçao zich daaraan houdt, kan iedereen de ongedocumenteerden bezoeken, zo stellen ze in een persbericht. Volgens onderwijsvakbond CITEC kunnen mensen die werkzaam zijn in het onderwijs beter niet de brief ondertekenen die sommigen van hen onlangs hebben gekregen van een van de schoolbesturen op Curaçao. Daarin wordt gesteld dat er minder leerlingen zijn op Curaçao, dat er daarom minder uren moeten worden gedraaid en dat de docenten daardoor minder geld krijgen. CITEC raadt iedereen aan niet te tekenen voor de brief, niet voor ontvangst en niet voor gezien. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. In Nederland heeft de politie afgelopen weekend een 21-jarige man uit Rotterdam aangehouden. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de dood van de 34-jarige Curaçaoenaar Chantien Frans. Deze man kwam om het leven na een schietpartij in de wijk Feyenoord. Dat gebeurde op 22 mei. De politie sluit meer aanhoudingen niet uit en roept getuigen op om zich te melden. Op Sint Maarten is dit weekend een 86-jarige vrouw overleden. Die was geschrokken van inbrekers in haar huis. Het gaat om de 86-jarige Lilaya Manning. Ze was in het huis van oud-rechter Wilfred Manning. Ze schrok van de inbrekers die binnen waren gekomen en haar tas probeerden te stelen. Curaçao heeft een nieuwe Miss Universe. Het is Gabriela dos Santos. Zij werd zaterdagavond laat na de verkiezing gekroond door minister-president Guilmar Pik Pisas. Ook minister van Economische Ontwikkeling Rui Sandro Seintje was daarbij aanwezig. Gabriela dos Santos zal Curaçao vertegenwoordigen bij de 71ste editie van de Miss Universe verkiezingen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.